Vandaag precies 5 jaar geleden werd Ischelle van de Velde vermoord. Straks een reportage met haar ouders. Nou ja, jij probeert het gruwelijke zoveel mogelijk naar de achtergrond te laten gaan en de mooie herinneringen te koesteren. En verder in deze uitzending. Nog 1 keer alle hens aan dek in ziekenhuis. En waar 50.000 vissen heel blij mee zijn. Goedenavond. Ziekenhuizen en artsen zijn opgelucht dat er na deze jaarwisseling een vuurwerkverbod komt. Ze verwachten dat het aantal slachtoffers daalt. Toch wordt er niet direct afgeschaald vanaf volgend jaar. Illegaal vuurwerk zal een probleem blijven. Komende jaarwisseling mag er voor de laatste keer vuurwerk worden afgestoken. Ziekenhuizen verwachten dat het aantal slachtoffers daarna zal dalen. Maar zover is het nu dus nog niet. Spoedeisende hulparts Menno Gakeer verwacht dan ook weer een drukke jaarwisseling. De nacht van Oud en Nieuw is eigenlijk de enige nacht dat wij opschalen qua bezetting. Omdat we weten dat we dan altijd extra presentatie krijgen van vuurwerkslachtoffers. Brandwonden vooral, maar dat kunnen ook amputaties zijn van vingers of een hand of een deel van de hand. Oogletsels. De slachtoffers die in het ziekenhuis belanden zijn niet alleen de mensen die vuurwerk afsteken. Wat je ziet is dat het vaak ook jonge kinderen zijn, omstanders zijn. Dus niet eens de direct betrokkenen of de mensen die het vuurwerk zelf afsteken. En de leeftijden, ja, dat varieert van kleine kinderen tot volwassenen. Toch zijn vuurwerkslachtoffers niet de enige mensen die tijdens de jaarwisseling in het ziekenhuis belanden. Ook van het zogenaamde feest wat we met elkaar vieren en de excessen daarvan. Dus alle alcohol en alle geweldsincidenten. Dat is wel een specifieke nacht die daarin opvalt. Hoewel artsen blij zijn met het aanstaande vuurwerkverbod, is het probleem van illegaal vuurwerk niet zomaar verdwenen. Wij zullen niet het jaar na dit jaar gelijk afschalen in onze bezetting. Maar we hopen ook dat op dat illegale vuurwerk dat daar meer controle op komt. Ja, en naast ongeluk ook altijd veel vernielingen tijdens Oud en Nieuw. In Reimerswaal proberen ze dat dit jaar te voorkomen met een campagne met de slogan: als je aan mijn dorp komt, dan kom je aan mij. Ja, dat vind ik heel goed. Ik ben het er helemaal mee eens. Ik vind ook dat iedereen de boel een beetje ruïneren en zo. Dat kan niet. Vandalisme, dat kan niet. Nee, daar ben ik het helemaal mee eens. Ja, ik vind het eigenlijk een beetje onzin. Want ja, jongen mogen ook nooit eens een keer genieten of zo. In Reimerswaal raken vooral gemeentelijke eigendommen beschadigd door vuurwerk, zoals prullenbakken en bushokjes. Met video's op sociale media en op posters spreken inwoners de komende weken hun dorpsgenoten aan. Ze richten zich voornamelijk op jongeren met het doel ze bewust te maken van de gevolgen. Wat is eigenlijk het belang van dingen stuk maken? Dus wees je bewust van je handelen. En dat zeg ik niet als burgemeester alleen, maar dat zeggen vooral de mensen uit je eigen dorp tegen jou. Dus het is ook iets van elkaar weer durven en leren aanspreken op hoe de dingen horen en wat niet hoort. Brand vanmorgen vroeg in een frietfabriek in Grauw. Het vuur ontstond in een bakoven. De brandweer bluste met schuim in plaats van water om daarmee de olielagen in de oven af te dekken. Na een klein uur kon het zijn brandmeester worden gegeven. Maak kennis met de nieuwste uitvinding van de NS, de worstenbolus. De worstenbolus? Oké. Nooit van gehoord? Nee, niemand niet, denk ik. Nee. Door de nieuwe dienstregeling is er nu een rechtstreekse verbinding tussen Zeeland en Brabant. En om dat te vieren trakteert de NS op de worstenbolus. Een combinatie tussen een Brabants worstenbroodje en een Zeeuwse bolus. Maar daar moeten de mensen wel even aan wennen. En zit er vlees in? Ja, apart. Ja, ik vind het wel een aanrader. Ja, maar jij werkt ook voor de NS. Ja, dat is waar. Spoiler alert, het is gewoon een bolus in de vorm van een worstenbroodje. Maar voor sommigen is 1 hap er al 1 te veel. Ik ga dat echt niet doen, nee. Ik zie dat mijn trein eraan komt, dus ik moet echt er vandoor, denk ik. Het waterschap legt in hoog tempo vispassages aan in de provincie, zodat vissen van het ene naar het andere water kunnen komen. Het is bedoeld om de vispopulatie te versterken en daardoor de waterkwaliteit te verbeteren. Komend jaar komen er weer 4 vispassages bij. Die vissen die worden aangetrokken tot zoet water. En dat zoete water dat stroomt van zoet naar zout, van de bergen naar de zee. En die vispassage die brengt dus dat zoete water naar het zoute toe. En die vissen die voelen dat zoete water.
Die worden aangetrokken en die gaan zo die vispassage in. Die vispassage, dat is dan een soort hulpmiddel om toch in dat zoete water te komen. Je kan het zien als een vistaxi, of in dit geval een vislift, die de vissen helpt om toch op bestemming te komen. Een vislift helpt vissen dus om een gemaal, stuw of ander obstakel te passeren. Een pomp creëert een lokstroom die vissen aantrekt en naar de ingang van de lift leidt. De vissen moeten van niveau veranderen omdat het water aan de ene kant hoger staat dan aan de andere kant. Binnen in de koker bevinden zich ronde kamers die in een spiraal naar boven lopen. Vissen zwemmen van de ene kamer naar de volgende totdat ze de vislift kunnen verlaten. Het waterschap maakt gebruik van verschillende vispassages. Bij Gemaal de Poel wordt er dus gebruik gemaakt van een vislift. Verschillende soorten vissen en verschillende soorten wateren vragen om verschillende middelen om van het ene water bij het andere te komen. In dit geval heb je een hoogteverschil waarbij een vislift heel handig is. En een aalgoot is heel handig voor paling die ook over het land kan kruipen. In een vispassage hangt ook een onderwatercamera die alle migrerende vissen vastlegt. Dat is leuk, want dan kunnen wij zien welke vissen er doorgaan. Maar dan kunnen we ook de aantallen bijhouden. Verder wordt vis gemonitord voor de kaderrichtlijn water. En dat geeft ook een inzicht in hoeveel vissen nou daadwerkelijk gebruik maken van die passages. Bij Gemaal de Poel hebben in het afgelopen jaar zo'n 50.000 vissen gebruik gemaakt van de vispassage. Bij Gemaal de Poel zien we onder andere glasaal, dus paling, ook stekelbaarsjes en karpers maken gebruik van deze vispassage. En op andere vispassages zien we onder andere bot, spiering, brakwatergrondel en nog veel meer vissen, maar dat zijn wel de hoofdgroepen. De vispassages geven niet alleen inzicht in de hoeveelheid vissen in een bepaald gebied, ze zijn ook van belang voor de biodiversiteit. Die vissen die zijn heel belangrijk. Die vissen die dragen een rol in het ecosysteem dat ze niet kunnen vervollen als ze er niet zijn. Daarnaast zijn ze ook erg belangrijk voor de waterkwaliteit. Die eten, het eten komt er ook weer uit. Ze bewerken de omgeving, zijn voedsel voor vogels. Ze eten de beestjes die er zitten. Daarmee oefenen ze veel invloed uit op de omgeving. En dat heeft weer invloed op de waterkwaliteit. En met die gezonde waterkwaliteit trek je weer meer vissen aan, meer andere beestjes, waardoor je een heel gezond systeem krijgt. Naast dat het waterschap de komende jaren nog meer vispassages gaat aanbrengen, wordt er ook aandacht besteed aan de oevers. De vispassage is één deel van een geheel. We hebben het steeds over een watersysteem. De oever is ook een deel van het watersysteem. En die is ook belangrijk voor de vissen. Leggen ze eitjes, halen ze eten. En door die oevers aan te passen, voelen die vissen zich weer op hun gemak. Zijn ze niet voor niks door die vispassage gegaan. Dat noemen we natuurvriendelijke oevers. En leggen we aan bij de vispassages en ook in de rest van het waterlichaam. Zodat die vissen zich overal naar hun zin hebben. Vandaag, precies 5 jaar geleden, werd Ischelle van de Velde om het leven gebracht. Het zou nog maanden duren voordat haar stoffelijk overschot in delen werd teruggevonden. Sandra H., die net als Ischelle een winkel had in Oostburg, is inmiddels voor de moord veroordeeld. Ruzie over een relatie die Ischelle had met Sandra's toenmalige partner bleek het motief. Hoe is het na 5 jaar met de ouders van Ischelle? Hier staat ze nog stralend op de foto met haar broer Jeffrey. Maar haar leven werd 5 jaar geleden ruwweg beëindigd met die verschrikkelijke moord. Haar ouders hebben geprobeerd om hun leven zo goed en zo kwaad mogelijk weer op te pakken. Allebei op hun eigen manier bieden ze nu hulp aan nabestaanden. Wij hebben natuurlijk heel lang moeten zoeken naar Ischelle. En dan kom je in een situatie terecht waar eigenlijk niemand weet hoe die ermee om moet gaan en hoe die met ons om moet gaan. En toen had ik zoiets van, ja, er moet iemand zijn die van de hoed en de rand weet en mensen daarbij kan ondersteunen. En ja, dat heb ik inmiddels een keer of 15 mogen doen. En dat is wel heel dankbaar werk, want ja, mensen die zien nu ook van, ja, jij snapt waar wij doorheen gaan. Ik heb een praktijk in Antwerpen, een groepspraktijk waar ik een dag in de week zit. En ik zit ook bij Verbinding en Verlies in Tienen, vlakbij Leuven. En dat is, ja, voor mij is dat ook een beetje een helingsproces of zo. Dat ik andere mensen daar ook in ga helpen. Dus het is eigenlijk hetzelfde wat Miranda ook zei. Ja, je hebt die ervaring. Je hebt dat allemaal meegemaakt. Ja, ik vind dat heel waardevol om dat te kunnen doen. Heel dankbaar werk. Na verschillende zoekacties werd uiteindelijk het lichaam van Ischelle teruggevonden. 3 maanden na haar vermissing. Toen wisten we nog altijd niet van het vreselijke feit dat ze in delen gevonden was. Dat hoorden we pas 's avonds. Toen was ik al naar mijn ouders gereden om het daar te gaan vertellen van, ja. En dan moest ik weer terug naar binnen bij mijn ouders. Dan moest ik dat ook gaan vertellen, terwijl we net een flinke klap hadden. Ik heb het gewoon gezegd. Ik denk van, ja, ik ga ook
ik kan ook niks achter zitten houden. Ik ga ook nog niet rond de pot zitten draaien. Ik moet gewoon zeggen zoals het is. Want dan is het voor iedereen duidelijk. Ja, dat was hartverscheurend. Rob, Miranda en Jeffrey waren er in februari bij toen het laatste lichaamsdeel van Ishelle werd gevonden. Dat was zo'n bizarre dag. Juichen. Ja. Dat was bizar, hè? Er was gejuich in de boot. Kun je je voorstellen? Dus wij vinden een zak in het water. Ja. En iemand gaat dus buiten de boot, en dat mag niet in de boot, want dan is die boot gecontamineerd. Wij kregen een telefoontje van, ja, we hebben alles gevonden. En we zaten gewoon te juichen in de boot. Dan denk ik van, het is echt compleet geschift. Ja, al die emotie en alles wat in ons zat, van al die weken zoeken en stress. En we hebben daar gestaan in de sneeuwstorm, in het ijs op het water. Alles kwam eruit. Alles kwam eruit, die middag. Afscheid nemen van het lichaam van Ishelle hebben ze uiteindelijk niet kunnen doen en dat blijft lastig. Ik heb natuurlijk heel veel contact met lotgenoten die ook iemand, een dochter of een dierbare verloren door moord. Ja, die hebben gelukkig allemaal wel hun dierbare heel snel gevonden die nog afscheid konden nemen. En dat is een groot dag- en nachtverschil. Op onze site en in de app is het complete interview met de ouders van Ishelle te bekijken. Het was grijs en waterkoud vandaag. In de loop van de middag kwamen er vanuit het zuiden wat opklaringen. Morgen laat de zon zich regelmatig zien. Het wordt 10 tot 12 graden. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Nieuwsgierig naar alle Zeeuwse liedjes die de top 2000 hebben gehaald? Kijk dan bij ons online, daar staat alles op een rijtje. En als je daar toch bent, stem dan gelijk even voor onze eigen kersttop 30. Tot zover, fijne avond.